Hoi allemaal! Het is vandaag weer tijd voor mijn opgemaakte producten van de afgelopen maand van april. April. Zo, goedemorgen. Het is best wel weer een volle bak, dus laten we maar gewoon beginnen. Als eerste mijn geliefde dagcreme. Dit is de Olaus Total Effects 7-in-1 parfumvrije dagcreme. En deze heb ik ooit een keer op de site van Jetske Ulté gezien. Dat dit een eentje is met goede werkzame stoffen en betaalbaar. En ik weet niet, ik las het en dacht ik, dat moet ik hebben. En sindsdien gebruik ik hem elke dag. Dit is de tweede, denk ik, of de derde verpakking al. Dus ik vind hem heel fijn. Ik vind het ook een handig hygiënisch systeem met dat pompje. Ja, heel fijn. Gewoon top. Een maskertje. Dit is het Dr. Van Hoog vochtregulerend en verfrissend kokos mint masker. Als je wat hoort, dit is Niels die zijn hoge stemmetje aan het testen is. Het is een soort nieuw ding. Die een beetje gilt als een meisje, maar dan omdat hij het heel grappig vindt of zo. Dus dat is heel schattig. Ik denk dat hij dat dan op het kinderdagfluis zo hoort, dat hij dat nadoet. Dan de Estée Lauder Perfectly Clean Multi-Action Toner. Deze heb je al heel vaak voorbij zien komen. Oh, trouwens over dat maskertje. Ik word helemaal afgeleid door Nielsen. Chillen. Maar dit vind ik echt super lekker ruiken, dit masker. Kokos mint. Ik moet zeggen, die mint ruikt niet heel erg. Maar het voelt wel heel verfrissend. Maar vooral die kokos. Oh, het ruikt zo lekker. Maar goed, deze van Estée Lauder. Deze toner, die gebruik ik al, ik denk al 2 jaar. En ik heb nu ook weer een nieuwe gekocht. Was heel leuk. Ik kocht nu weer mijn nieuwe. Ik weet of ik die hier ook in heb zitten. Nee, die is bijna op. Trouwens, die ben ik nu aan het opmaken. Ik gebruik altijd de toner en de face wash. En ik koop zo dus altijd tegelijk. En nu was er weer een 50% korting of zo. Maar dan kreeg je ook nog weer zo'n leuk tasje erbij. Estée Lauder doet dat heel vaak. Die doet een klein toilettasje met allemaal leuke producten erin. Echt superleuk. Ik word er altijd gelukkig van. Dus die kreeg ik er nu bij. Jee. Dan wattenschijfjes van de kruidvat gebruik ik altijd. Vind ik heel fijn. Weer zo'n handzeepje van de Hema. Zo'n perfecte dupe van de Sephora handzeep. Dit is dan de witte, de Fresh Mystery. En die vind ik wel lekker ruiken. Ik denk dat ik dit de lekkerste geur vind van die ik tot nu toe heb getest. Dan een Nivea Micellair water. Dit is degene voor de gevoelige huid. Was ik niet heel wild van. Ik hoorde hier wel goede verhalen over. Ik gebruik altijd de Bioderma Micellair water. Die bestel ik online. En die vind ik gewoon heel fijn. Maar ik dacht, weet je, ik wil toch eens proberen. Want er zijn nu zoveel drogisterijmerken die ook micellaire waters verkopen. Dat ik dacht, ik wil het testen. En hier hoorde ik goede verhalen over. Maar ik word er niet heel warm van. Ik krijg mijn waterproof make-up echt totaal niet mee af. En ik vind hem gewoon niet zo heel goed. Ik ben nu die van Garnier aan het testen. Ik heb hem nog niet zo lang, dus ik kan er niet heel goed over oordelen. Maar ik vind hem al wel beter dan deze. Dan, oh. Dit is de Victoria's Secret Vanilla en Coconut. We hebben weer de kokosnoot. Hydrating Body Lotion. En oh, ik ben heel verkouden, maar dit. Oh, dit ruik ik er doorheen hoor. Dit is zo'n lekker geurtje. Ik heb ook die body spray. Ik heb hier nog een van staan en ik vind het echt. Is samen met die ander heet. Met. Nou ja, er is er nog één andere die ik heel lekker vind. Die is wat bloemiger en wat frisser. En, oh, maar deze is zeker voor de winter. Want dit durf ik in de zomer niet. Dan komen de beesten achter me aan. Ik ben bang voor wespen. Maar in de winter. Oh, dit is echt. Dan. De Unani Time Cut Cream. Heeft Sven gebruikt. Ik heb geen idee waarvoor je dit moet gebruiken. Ik denk gewoon als dagcreme of zo. Ik geef soms dit soort dingen aan Sven. Die is heel erg van natuurlijke producten. En dit is dan weer zo'n natuurlijk merk wat ik dan een keer in een Pretty Box, Glossy Box-achtige ding had. Oh, ik had trouwens de Biluxe Box nu ook. Maar ik heb besloten om op te zeggen. Dus er zullen geen unboxings meer komen. Misschien dat ik er ooit alweer lid van word. Maar op een gegeven moment er bleven maar spullen het huis in komen. En ik dacht, ik vind vaak de helft fijn en de helft niet. En ik vind het vooral ook heel leuk om hem te krijgen en hem open te maken en te zien wat er allemaal in zit. Maar ik dacht, weet je, op een gegeven moment is het ook gewoon, ja. Op een gegeven moment zijn er genoeg dozen en spullen in huis. En zeker met Niels. En ja, ik had zoiets van, ik heb hem nu al jaren en ik ga er een keer mee stoppen. En dan als ik hem heel erg mis, dan abonneer ik me weer.
Maar goed, deze kwam er wel uit. En er zitten wel heel vaak fijne producten in. Maar ook heel vaak dingen van ik denk, moi. Deze hebben jullie ook al vaak voorbij zien komen. De L'Oreal Elvive Total Repair Extreme. En dat is zo'n soort spulletje wat je dan in doet. En ik doe het dan eigenlijk vanaf hier. Dus dat smeer ik dan zo in na het wassen. En dan kan je het uitspoelen. En dan is je haar weer heerlijk glad. Zonder het zwaar te maken. Mijn favoriete droogshampoo is de Dove Dry Shampoo. De volume variant. En deze is niet in Nederland te koop. Dove, waarom? Ik weet het niet. Want dit is een fantastisch product. Hij ruikt gewoon echt lekker fris. Het is, ik vind de Batiste droogshampoo's ook fijn. Maar die vind ik vaak wat zoet. De Aussies vind ik niet zo lekker ruiken. Zijn ook niet mijn favoriet. Maar deze vind ik echt fantastisch. Dit voelt echt als je haar weer lekker schoon is. Niet te stug, maar wel. Het krijgt wel volume. Ik heb hem nu niet in. Ik heb er nu helemaal niks in. Ik heb niet thuis geslapen. We mochten een nachtje uitrusten bij mijn ouders. Dus ik heb mijn haar. Bij mijn ouders was er niks mee gedaan. Maar het valt me niet tegen. Maar goed, deze vind ik dus heel fijn. En ik heb nu weer een nieuwe uit Amerika. En ik hoop dat ze ooit naar Nederland komen. Mijn Dove Deo, altijd de Invisible Dry. De Dr. Van der Hoog Glamorous Goji en Quinoa, ook een masker. Ook een hele fijne, deze ruikt niet zo heel boeiend, maar deze is, het is een scrubmaster, hydraterend en diep reinigend. Die vind ik wel heel fijn. Dan mijn tandpasta. Hij zit erin. De Sensodyne Gentle Whitening. En dan nog van Sven. Nivea Douche Gel en Deo. De Sensitive vindt hij het fijnst. Een tandpasta met mint en groene thee. Dit is ook helemaal organic. En dan deze maakt hij eigenlijk nooit op. Maar dit is echt een mega favoriet van hem. Dit is de Bedhead for Men Matte Separation Workable Wax. En die is echt meer dan leeg. En hij vindt dit spul echt fantastisch. Dus als je vriend nog een soort matte wax zoekt. Die gewoon een beetje. Hij maakt er gewoon een beetje zijn haar rommelig van. Vindt hij heel fijn. Dat was het. Dat is alles wat er in mijn opgemaakt doos had. De producten die ik al heb laten zien. Zitten er weer in. En ik hoop dat je het leuk vond om te zien. Niels begint te huilen. Dus ik denk dat het bedtijd is. Dus ik ga zijn kamertje weer vrijmaken. Binnenkort komen ook weer. Ik denk over. Volgens mij komt deze film. Deze video's je woensdag online. En dan komt. Filmpje, video. En dan komt zaterdag denk ik mijn favorieten. Dus komende zaterdag mijn favorieten van de afgelopen maand. Maar voor nu de opgemaakt. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Super bedankt voor het kijken. Ik zou het heel leuk vinden als je wilt abonneren op mijn kanaal Blondie Beauty Fashion. Door hieronder op de link te klikken of via het eind van het filmpje op abonneer. En ja, dat was het. Tot snel. Doeg. Rose Bon Mine Rosy Cheeks Blush. En nou, die heeft echt wel wat meer glans zoals je ziet. En die is net wat knallender roze.